De interkerkelijke organisatie Christian Fellow Nikeri organiseerde ook dit jaar hun jaarlijks terugkerende paasloop door de straten van Nikeri. Ondanks de vele regen in de ochtenduren hebben een aantal christenen zich toch aangemeld voor de paasloop. Districtscommissaris Kurt Ban sprak de aanwezigen kort toe, waarbij ze de nadruk legde op de opstanding van Jezus Christus op eerste Pasen. Het thema voor dit jaar van de paasloop was: de tijd is vervuld met Koninkrijk Gods is nabijgekomen. Ik vind het bijzonder om hier samen te zijn met jullie op deze bijzondere dag, waarbij wij de opstanding van Jezus Christus gedenken. Een moment waarin wij stilstaan en beseffen wat de kracht en betekenis is van Pasen. Te weten, de opstanding van Jezus Christus, de mensheid, hoop, vernieuwing en leven schenkt. Jullie aanwezigheid en deelneming aan deze paasloop getuigen daarop ook van geloof, verbondenheid en doorzettingskracht. Het samenlopen herinnert ons dat geloof geen stilstand is, maar een reis. Een reis waarin we elkaar ondersteunen, bemoedigen en samen het licht van Christus uitdragen, als ook zijn overwinning getuigen. Mogen deze paasloop u en ons allen dichter bij God en bij elkaar brengen. Zet u uw stappen met vreugde en dankbaarheid, wetende dat Hij altijd met ons meegaat. Laat deze paasloop een bemoediging zijn dat we, net zoals Jezus is opgestaan, telkens opnieuw mogen opstaan in hoop, ook wanneer het leven moeilijk is. Blijf elkaar ondersteunen, blijf geloven en blijf het goede doen. Door samen te staan versterken we elkaar en laten we ook samen het licht van Christus uitdragen in onze gemeenschap. Mogen de opstanding van Jezus Christus ons allen vervullen met hoop, liefde en nieuwe kracht. God zegene jullie allemaal en geef jullie kracht voor elke stap die jullie zetten. God zegene u en ons allen. Ik wens u allemaal gezegende paasdagen toe. Dank u.